man die 3 februari is de dag dat. Joep van het Hek de Edison Oeuvreprijs krijgt. Noem iets en ik heb het. Kom maar. Rijbewijs. En in Friesland de griep om hem in de slat. En dat rijdt ze in Bient eten zie het voor eenzaam ouderen. Goeien en welkom bij Bient. Exact 20 jaar begon Omroep Friesland met het maatje van televisie. En wij vregen Sjogges naar haar favoriete nijsverhaal uit die periode. En Joet sjoggen we waarom op de ongrijpbare pyromaan van de Jouwer. Het recherche-bijstandsteam dat de brand op een Jouwer onderzoekt, is Joet opdoekt. Van de Santje brand binnen er 4 oplost. Henk van der Grift uit Breukelen waard in 1961 wereldkampioen allround. Als jongeman van Krek 18 mocht er in 1954 voor het eerste onze sterrentocht rijden. In Bient zien verhaal met die unieke beelden die Joet voor het tocht kwam binnen. Die schaatsfamilie is eigenlijk, het zij dus het Elfstedentocht of lange baansport, dat is toch één soort familie. Allemaal hetzelfde geïnteresseerd en die vinden het allemaal even leuk. En ik kan me herinneren dat er sprake was van afgelasting. Dat men zelfs in de Tweede Kamer stond bij, of althans hoge instanties, die plannen hadden om het af te gelasten. Of opdracht te geven tot. Ja, het was haast als een dag als vandaag. Stralend weer. Onverwonderlijk dat ze er zo naast zaten met die weersverwachting. Want dat was echt heel een verdoemenis zeg maar, met het weer. Maar het was prachtig weer, bleek ook wel. Want JNDA reed ook nog een keer in de recordtijd. Dus, het was mijn eerste tocht. Ik mocht net meedoen. Ik had nog nooit een toertocht gereden van mijn leven. En ik was net 18 geworden. Het was toch recentelijk na de oorlog. Dus er was niet zo bar veel. Dus er werd veel gesport in Nederland. Dat was het enigste vertier. En toen kwam ik hier in de buurt bij tussen Hinderloop en Workum. Langs op een wetering, een sloot, een brede sloot. En daar liep het ijs, was een scheur dwars over, heel recht, heel vreemd. En dat ijs dat liep een beetje naar beneden toe en weer op. En dat valt daar weer over. En op dat moment zie ik dat, nadat mijn schaatsen voorlagen, mijn benen gestrekt naar voren. Toen zag ik dat een stuk van mijn schaatsen was. Ja, toen was het einde oefening, helaas. Altijd jammer als je daaraan begint, zo'n tocht. En die had ik toch minstens graag uit willen rijden. Ja, wil je nog meer van die prachtige zwart-wit beelden zien? Sjog dan even op de site van Omroep Friesland. Ja, van vrede binnen alle eigen ruchten op uw Frieske Olympiërs. En wat werd een soort mensen net bestilstaan is dat er echt een grote ploeg Friesen maaien die het zelfs net sport. In Bient volgen wij een fysiotherapeut, een skiersruchter en een journalist op weg naar haar eigen Olympische droom. Trainingsbroek. Dus ik ga klein wat verplichte oormaat in het vleentuig. En wat zit erop? Team NL. Eén groot team ben we. Eén groot team. Thea Jorna van Snits is mooi als fysiotherapeute van Yvonne Nauta en Margot Boer. Beide hebben wel wat reagklachten, dat is wel bekend. En ik probeer zaak zo veel mogelijk fit te houden. Elk mankement fysiek, dat zit waarom op het ijs. Jalt Biesma van Belsum is mooi als videoskiersruchter bij het shorttrack van Frali. Wat er op het ijs gebeurt, dat wil ik filmen. En ik zit dan achter een videosysteem. En daar kan ik dus tijdens de rit en na de rit kan ik alles weer omzien. Als je een beslissing neemt, dan moet je hem wel goed overwegen doen. En dat doe je ook als ik wel. Alleen de gevolgen zullen hier groter zijn als hij bijvoorbeeld een penalty oprent. En dat moet je wel reviseren. Ik wist wat van die lichtblauwe kleur eigenlijk helemaal niet. Vertel ik je weer wat nieuws. Ja. En Rolf de Vries van Ljout is mooi als verslagjouwer van Omroep Friesland en alle andere regionale omroepen in Nederland. Wat om dingen dat ik een lichtblauwe kleur nog, hè? Dat is de kleur van de homosolidariteit in Rusland. En het gebeurt dus wel eens dat de mensen maar een lichtblauwe kleur denken gewoon in elkaar skopt worden, omdat van die mensen naar op zee gaan. Wat als dit aanspreekt, Albert.
En wat is dat? Dan ga ik echt een groot probleem. Dus mijn persaccreditatie, wat die innaam of wat dan ik, dat ben ik te pineut. Dan kan ik niks meer daar. Maar best toen je niet gauw alles kwijtraakt? Ik denk dat mijn vriendin nou heel hard begint te leiden namelijk. Ik kan wel eens goudjes wezen, ja. En eigenlijk maar iets van een Nauta en maar een geboer was precies hetzelfde. Ja, eigenlijk wel. Heel soort. Hetzelfde handgreep. Nog te zien dat die er gewoon loskomt. Als je gewoon heel soort trainen of gewoon letterlijk het zwier hebben, net letterlijk in je vel, dan zit het vast en dan maakt ze het eigenlijk gewoon mooi. Bindweefseltechnieken die er een beetje uitzuggen, maakt ze die hele onderreg en reg los. Dan komen ze letterlijk weer goed in het veld zitten, net als ze eigenlijk weer beter rieden kunnen. Is het spannend om naar Sochi te gaan, jongen, alle omstandigheden? Dat brengt wel wat extra spanning met je mee. De situatie daar al heb ik wel zoiets van. Ik zo weinig mogelijk met politieke gebeuren te bemoeien. Ik ga heen voor sport en dat is voor mij de hoofdzaak. Ik zie een terreurexpert bij de Wereld Draait Door. Die zei, ja, 1 keer in de 6 maanden lukt het ze om een aanslag te plegen. Ziet maar Lisette te zien en dacht ik, oh jeetje. En daar ben je natuurlijk net vrolijk van. Ik heb me er een beetje van aanhouden, maar opzet. Gewoon dat het stik gewoon niet nice net volgt. Omdat ik wilde gewoon van genieten en ik wilde net in angst leven. En misschien ben ik wel heel naïef daarin en denk ik gewoon van, als er valt en ja, dan is het jammer, dan zit ik eronder. Dan weet dat, clear. Ik heb een pasaccreditatie gekregen via de NOS. Zelfs een SBS6 en een RTL 4, die krijgen dat eigenlijk net. En toen ik toegang heb tot een mixed zone. Dat is een beetje het gebied waar de spotters terug in de matten als ze hun wedstrijd dingen hebben. Dat houdt in dat ik in de ijshal zelf bijvoorbeeld absoluut net veel meer mee. Als ik dat toch bij mijn kaart ik voor het aannam, dan kan ik het vieren. Dan heb ik echt een boekwerk om regels van krijgen, wat wil en net mee. Praat bijvoorbeeld net zien de beveiligers, praat ze net zien, want die kaart wordt voor innaam. En zulke soort regels. Dus daar maak ik wel heel wat rekening mee houden. En daarna komt het gewoon op deel dat ik aanst in die mix zo'n dus ding in. Sven Kramer wint zijn gouden medaille, huldiging, feest. En daarna gaat hij tot die tunnel in en daar steen ik maar mijn camera om Sven Kramer of Shinky Knecht of Waterreek op te vangen. En dan verstuur ik de interviews zo gauw mogelijk naar Friesland. En dan hopen we dat het nog maar in Omroep Friesland uitsturing in Joert. En dat komt later natuurlijk ook op internet en op radio, et cetera, et cetera. Maar dat keert vrij vlug, zeg maar. Als je een interview die je hebt, dan kunnen wij het hier over een paar minuten hebben. Ja, ongeveer wel, ja. Toen heb je een keer wel letterlijk iets in kracht zetten. Het juiste gevoel, Jan. Want de rieden moet wel natuurlijk wel verschrikkelijk goed gevoel hebben over zijn voeten. En dat er ook gevoel had met het ijs. Met toch de slag record. In gesprek met Is, hè, zei Henk Gemser altijd. Ja, en als je dat net hebt, dan weet het niks. Ik zit op een passentribune, daar mag ik zitten. En het kan wijzen dat hij Heiten en Mem, daar ik wel ergens roer in op de tribune. Maar dat ik er een beetje bij kom een. Maar ik maak die Heiten en Mem bijvoorbeeld weer net veel meer op de tribune. Oké. Nee. Dat is de strengste verboden. En ik gewoon zat tussen terug, als ze even een vrije dag heeft of zo, dat is mooi hun wat dorst. Ja, vrije dagen ga ik net. Ik ben ik ben de 3 weekenden, want ik wil elke dag de 10 tot 16 uur werken, denk ik. Zo, er ben wel op 2 dagen dat de Nederlanders net in actie komen. Maar ja, dan ben je dan weer dagen die ik benutten wil om wat oors te maken dan alleen nog maar het sportelement. Dus dat denk ik dat ik... er is bijvoorbeeld een Fries in Georgië, die komt eigenlijk uit Deinem. Maar die man wil bijvoorbeeld, als ik dat niet vervind, even naar Sochi zelf daar. Ik vind shorttrack echt een fantastische sport. Super spectaculair. Dat is in Rusland best wel een grote sport. En die ijshal die zit eigenlijk bomvol daar. Dicht erop. En dan natuurlijk mooi onder de oren Shinky Knecht. Die 4 uur afstand riet. Ja, bij shorttrack kan van alles gebeuren. Als je het zien van de vrouw is er nog altijd een gouden medaille winnen. Omdat het hoeft met dit te gebeuren en er gebeuren hele gekke dingen. En wat lijkt je nou het allermooiste aan die Sochi? Ja, de belevenis van de wedstrijd. En hopelijk dat de Nederlanders het goed doen. En dan is het wel mooi wezen. Nou, soort plezier. Dat zal wel lukken, daar gaan we maar vanuit. En succes bij het nemen van een goede beslissing. Ja, nou dat
is inderdaad wel belangrijk, want hing het toch een heel soort van al. Voor mij is het al een goede dream die uitkomt dat je een keer naar de Olympische Spelen te gaan. Maar voor die sporters natuurlijk helemaal. Die leven er 4 jaar lang, of misschien wel langer soms, naar ta. En het moet nauw gebeuren. Dit is hun hoogtepunt van hun limmen misschien nog nauw wel. En om daarbij te wezen en dat te vielen en dat te zien en dat wat dichtbij te wezen. Ja, dat is fantastisch. Dat is echt heel mooi mathematisch. Ja. Ja, laten we hem hopen dat Roelof de Vries zijn blauwe bloesje dat hij hier lekker thuis litten heeft. Hij houdt dus de komende weekend wel op de hichte van dus, die sportieve prestaties van de Frieske sporters in Sochi. Ja, het is deze week 20 jaar dat Omroep Friesland begon met de uitsturing op televisie. En we hebben Joggers vragen wat ze nou nog eens graag waarom ze willen uit die 2 decennia televisie. En joet de insturing van Jan de Vries. In 1994 joeg hij leiding onder het rechercheteam dat op ziek wie naar de pyromaan van de Jouwer. Verslagjouwer Jan-Jelle Rinalda gong bij hem waarom naar het plak van een van de grootste branden daar in de gereformeerde kerken de Oerdracht. Goeie, Jo Sjuggen en Joet, het televisiejournaal van Friesland. Goeie! Wat doe je aan de baan? Ja, welkom bij Bopperslag. Ik ben Jan de Vries en ik sta hier dus voor de Oerdracht. En mijn relatie met de Oerdracht is de brand in 1994. Waarbij deze kerk dus eigenlijk volledig afbrand is. En als ik in mijn geheugen graaf, weer dat een van de laatste in een hele grote serie van 18 branden. Die ik als onderzoeksleider van het team naar deze brandstichting dus leid heb. De brand in de gereformeerde kerken, de Oerdracht, begon midden in de nacht van vreed op sneeuwen. Ook de doemnies van de kerken wie in de vrede nacht taskogen van de brand. Jood gingen ze de kerk in om te zien of er nog wat heel bleun weer. Toen ik hierheen ging, dacht ik misschien vind ik dat kettingje over. Maar nou zit er nou wat aan en ik denk dat het maar als een reliquie, als een aandenken aan deze peerske, dat ik die maar meeneem. Ik lag op bed. Toen werd ik bellen door de boormaaier, Albertus de Jong. Je hebt kerken stiet in brand. Dus we zijn hartstikke goed aangekomen en mijn vrouw en ik ben hier direct heen rijden. Het wiel vol met mensen. En ja, daar stonden mensen te schreeuwen meer aan het dik, want ja, dat was een kerk die we 9 jaar oud. Mensen gingen er een hele protte voor oor gaan om het saphier te krijgen. En het weer nou in één keer al je voort. En dit binnenbeelden van de brand van vreed op sneeuwende nacht, om een uur als jouw of jouwen. Boorman de Jong ontdutst de brand, doet zijn boetenlam door de warmte van een vlam omgong. Nou, op dat moment gaat er van alles erop die heen, is het er een lietse paniekreactie. Wat moet ik nou eerst kleren aan, of eerst belje? Ben je hem zelf bang geweest? Ja, met name toen de puntdak in de brand sloeg. Ja, en die angst die viel niet dus ik. En die betrokkenheid die, bij al die collega's, dat is ik bij mij heel groot. Wij voelen de daders hiervan vinden. En er is eigenlijk voor een politieman in onderzoek, dit soort onderzoeken, soms bij frustrerende oud dat dat net lukt. Ja, ik weet wel dat hier in deze stritten heeft vanzelf de Borgerstritten de stuit heeft. De wie brand was en de hartstikke veel squallen wie brand was. Dus ja, vooral van jonge band wie het wel een heel ingrijpend ding, zeg maar. Hè? Al die branden. Ja, de vraag waar zal de volgende keer wezen. Ja. Het recherche-bijstandsteam dat de brand op een Jouwer onderzoekt, is hoe het opdoekt. Van de Santje brand binnen er 4 oplost, maar van de meeste brand, waaronder die in de gereformeerde kerk de Oerdracht, binnen de die dus nog net pakt. Nevens onderzoeksleider Jan de Vries zit het onderzoek op dit spoor. Maar misschien heeft iets voor de kop doen. En daar hoop je dus ik na 20 jaar toch altijd nog een beetje op dat er toch nog iets plotseling bovenop komt. Ja, dat is hem. Zou dat nog kennen? Ja, van mijn gevoel wel. Ja. Als politieman, maar ik in mijn geval als oud politieman, hij toch altijd naar de hoop dat er nog eens een keer een oplossing komt. Ja, waar is de pyromaan van de Jouwer? Misschien weet je het wel. Mail eens dan naar pient@omroepfriesland.nl en misschien zit hier ik wel aan tafel.
waar weten. Ja, waar ze nog wel de eenzaamheid verdruwen en ontinkers opheljen en het evangelie van zoen eten teruggaan onouderen. Dat is wat van je vregen wordt als je als vrijwilliger meedoet onder het project Aan Tafel van het Thuishotel. En een van de ambassadeurs van het project is Rijtse Spanninga van de Jouwer. Hoi. Beetje gevaarlijk? Ah, dat... Net wie een eigen tjerken, toch? Ja, het wie mijn eigen tjerken, ja. Nee, dat is toch net wel. Nou, het weer wel een drama, jeetje. Ja. Maar goed. Nou, 20 gelinen. 20 gelinen. Dus, dat wie toe. Die pyromaan pakken ze waarschijnlijk net. Nou, nee. We zullen het hierdoor hebben, want dat is de goedse van mensen die het al in thuis zitten. En ja, misschien tafeltje dekje eten krijgen, maar haast nooit met een pan op het vuur, hè? Nou, om te beginnen naar dat tafeltje dekje. Natuurlijk is het een goed initiatief, waarschijnlijk die mensen gaan eten, maar er zit geen beleving bij. Hè? Die mensen die krijgen zo'n Tempex-dozen door de doorscoot. Ik werd erom vrijwillig gedaan. Dank je hoor, dat die mensen dat doen. Maar ja, of het is 3 kwartier eerder is om moeder 11 of kwartier door 11 wordt het al gebracht. Omdat je toevallig je eerste letter maar een A begint en je staat als eerste op de lijst. Oké, prima. Goed dat het gebeurt, maar als het nou 2 keer per maand vrijwilligers een keer zeggen en nou gaan wij eens een keer eten sieren. Voor die mensen, dan gebeurt er van alles. Wat dan? Nou, dan krijgen die mensen sociaal contact. Komt die in over de vlier. Ze rijdt in gesprek. Ze gaan tegeer even te WhatsAppen. Die mensen krijgen die lucht, dat nemen ze reminisceren. Dus, zoals ze spruitjeslucht. Maar dat is wel heel belangrijk. Want dat ze weer denken van vroeger. Ze vielen hun beter. Maar is het zo dat er een soort ouderen net meer zelf eten sieren? Die zijn er nog wel. Die zijn er wel. Maar ben ik genoeg die het net meer doen. Maar die zijn er nog zeker wel. En als ze zelf eten sieren, dan is het ik goed dat er die mensen trouwens nog een. Dus dat is kwad zijn het project. Je ziet je mensen die het eten sieren willen voor een oor. Ja, voor een oor. 2 keer in de maand. En, en dan ik nog een beetje denken aan zo'n eten. Want wat ik blikt, dat heel soort oudere mensen ondervoed binnen. En dat komt vaak aan het lucht. Als ze naar het ziekenhuis dan moeten en dan worden ze screend en dan blikt het uiteindelijk ik nog een keer dat ze eigenlijk ondervoed binnen. Ja, en dan kennen ze. Dat dan? Nou, die eten gewoon heel eenzijdig. En je kan die mensen dan ik een beetje helpen de goede kant in te drukken. Okay. Nou, en ik ben op paardwest met Emmy Bos. En die is zo'n vrijwilligster. En nou, dat is echt heel erg leuk. En dan kerst echt even zien wat zo'n vrijwilligster nou eigenlijk doet. Ja, maar waar eigenlijk? Mij. Meneer Luik, ja, die hebben we al niet zo. Maar het is ook heel belangrijk dat die meesken, dat die zeg ik op jou. Want je moet denken, hij meesken worden wij vrienden. Oké, dus een 86-jarige man, Jacob Luik, Do en Emmy bij elkaar. Wij gaan eten zien, maar we eens even zien. Wat dachten je van lekkere spruitjes? Ja. Maar we doen een puree erbij, want jouw slikken wat moet ik nou? Dan net zo'n grut, nou wel. Nee. Mooie liedjes. Mooie liedjes. Heb ik wat meer werk? Maar ik wil gebeuren. Nou. Dan hebben we de spruiten nog. Eten Joost nou dan eens een stukje vrij? Nou, ja, paarden. Paarden, mooie zachte paarden. Ja. En dan als je nou een wil laat ze riep binnen, dan pak je bij het kruisje en dan druk je het er even in en komt er dan iets koels in en dan weer ze riep. Lekker, ja. Lekker zacht, ik nou. Die ben ik lekker. Oh, die grove? Ja, die zijn wat grover. Zullen we er een glaasje wien bij drinken? Oh, nee. Nee, hè? Oh, nee, dat dacht ik dan al. doen we dat net. Nee. Slaan we dat door. Haal je een nootmuskaat op en dan ben je er haast, denk ik. Nou, ik show je wel geen reclame. En verkopers die ben niet welkom? Nee. Oh. Nee. Maar wij maar wel binnen? Ja, wel. Oh. Maar verkepers zijn wij heel klaar. Dan moet je de sleutel maar even. Eerst de sleutel maar even. Ja, van de U-box. Je bent wel een goede eter, toch? Ja. Je maakt net alles heel hoog, hè? Nee. Beetje van voorzichtig, een beetje zacht eten af en toe. Ja, ik zou wel wat langmurig hebben, want pa had mij altijd leerd. Dan moesten mensen terug in de zin kennen. Er is natuurlijk niet het om alleen nog maar een beetje eten te zien voor die cells. Het is natuurlijk veel leuker als je mijn oren lekker aan het eten zien bent. Of lekker eten, lekker het saus eten. Hartstikke leuk. Je hebt wel gezellig te keren, zeggen. Ja, ik wil een keer. Je wel praten, hè? Ja, dat is tegen mijn ouders en zo. We rijden dus wel. Je hebt een beetje lietse luchtjes in je eigen dat je nog gaat schuggen. Ja, maar dat maak ik wel. Waar je dat zitten. Nou. Heb je les van de nieren? Ja, ik zal mijn handjes even wachten. Ja. Dat er wat minder zorgen.
nou zie je voor jezelf ik, hè? Ja. En wat doe je dan? Gewoon in frisse grieten? Frisse grieten. Dan krijg je hierappels, een mooi ten schillen krijg ik nodig. Ja. En dan nog daar een prei. Mooi als dat je ziet. Een prei? Ja. Stampotje prei? Ja, en een simpel erin. En een winterwortel. Hoe je dat? 3 soorten groenten. Oké. Want je zei met van die vitaminen moet leven, want groeien doet net meer. De groei is... Je hebt precies in de gaten, je bent een rolvoorbeeld voor een oor. Eén keer in 14 dagen, dan kom ik hier op het middag. Ja? En dan vreeg ik aan meneer van wat hij hebben wil. Ja. En vaak even ook drinken en weer eens een bakje koffie. En dan gaan we naar de supermarkt en dan halen we de spullen op. Nou, vaak dan nemen we nog een bakje koffie, een bakje thee, maar krijgt hoe het komt. En dan beginnen we samen aan die te zien. En ondertussen dan praten we wat al. Ja, leuk. Hey, en hij moet de spruiten horen of dit de eerste keer? Hier nog net, nee. Oh, dit is de eerste keer. Dit is de eerste keer spruiten. Oké, een beetje molken erbij. Ja. Nou, als je de warme molken bij doet, dan komt het minst snel aan. Ja. En heel veel mensen denken dat er nog een door zit door de puree, maar dan wordt het helemaal bruin van. Dat is eigenlijk net waar. Dus nou zou je een beetje mooi... Een liedskontje er nog bij, hè? Want er wordt mooi smeuïg van. Dan even een vraag van u. Danken u dat we zo bij elkaar mogen zijn. Vader, dit alles vragen we aan u. Niet uit verdiensten, maar louter als genade om Jezus wil. Amen. Amen. Eet smakelijk. En heb je één keer in de 14 dagen? 1 keer in de 14 dagen, ja. En waarom doe je dat? Omdat ik het leuk vind, maar ik omdat ik weet dat andere mensen inderdaad alleenig binnen en die eten vaak ik net goed meer. Nee. Nou, ik denk, als je together eet, is het altijd lekkerder. En je hebt wat sociale onspraak. Ik vind het zelf ook gezellig, want ik ben ook vaak alleenig. En dan is het ook leuk om even bij een oor wat... Just er direct naar uit om je dan heen te gaan? Ja, ik vind het leuk. Ja. Ja, zo midden flint voorbij. Maar een oor eet is volle gezellige. Ja. Of nee? Ja. Dan als je nog hier staat tacht, even een lekker lietse riespeurentje. Hoe liep het dat? Want ben je ik net alle dagen? Nee. Want zie je me redden dat elke keer prima. Ja. Maar ik denk we doen nog even een lekker dessertje. Nou, zo dat. Hartstikke mooi, joh. Lekker eten, hè? Ja, machtig. Dat dacht ik. Maar rijtje. Nou, zo. Zo is de betekenis 86 hier, zo'n humor. Prachtig. Maar die oortjes hebben een hele hege aaibaarheidsfactor. Hè. En nee, maar door juist wel hoe goed zo'n werkt. Ja, want hoe voelde die man hem na de tijd toen hij voor ik bedoel, het is zo verschrikkelijk dankbaar werk. Want ik bedoel, je hoeft maar... Wat doe je nou eigenlijk? Ja, je neemt een boodschapje, je kooit even eten en je hoeft echt net een of andere grote keukenprins te wezen om hier aan dit project maar te doen. Je echt net. Je zus het wel, spruitjes en jerpels, dat kan prima. Wees goed in macaroni eten zien, dan praat maar diegene ook. Nou, zo je het macaroni eten. Ja. Maar binnen wel nog ouderen die dit willen? Nou, dan ben ik heel vaak benauwd van wat komt er bij mij binnen. Ja, dat is natuurlijk wel zo. Hè. De meesten hebben een beetje de angst van waar komt je bij mij binnen. Dan kent het er echt van op aan dat die organisatie zich echt inzet en een goede screening doet van die mensen. En ze zie je dat ik een beetje bij van is het bij je in de buurt, dat soort dingen. En, in die dorp is die kind krijgt hij, want dan dieet hij dan net zo. Precies, ja? dat is hoe ik ken. Oké, dan moest even deze webmensen herkennen. Dat is wel saai. Nou, ze kunnen zich melden bij Thuishotel. Dus je heen op de site www.thuishotel.nl. Dat is van de thuiszorg. En daar staan de telefoonnummers alle wel op. En dan kunnen ze zich gewoon melden. Vrijwilligers en ik mensen die het graag in bij me hebben. Iedereen kan komen en het wordt een fantastisch project. Ik zet me ervoor in. Mooi. Rijtje, ik wil nog even, voordat we eruit gaan, nog even zien naar wat leuks. Want wij hebben van een griezelig genezen op onze redactie. We kregen een filmpje van Eppo Zonland, zette die zelf op Twitter. Hij schreeuwde erbij, dit is een trainingsvideo van Doet ik Tolvervier. En dat we 1 keer en neerwerken. Zie maar even mooi. Leuk. Ben je klaar voor app? Oké, wacht. Gas! Sneller! Harder! Ja,
Dit wie bient. Morgen een portret van de modeontwerpster Winde Rienstra. Waarvan zelfs Doutzen Kroes zei dat zijn gouden tak komt keer, dus dat belooft nog wat. En hoe shoppen we in 2020? Citymanager Hajo Gala uitlauwt, die neemt dus maar zijn stert in om te zien hoe dat mat. Nog een keer verder.